Ergens hier ver vandaan, waar paddenstoelen huisjes staan, daar woont een volkje vrij en blij. Soms dreigt er gevaar van die tovenaar, want Gargamel vangt smurven waar hij kan. Ik haat smurven! Maar wij zijn... Ik krijg jullie nog wel! Ik krijg jullie allemaal! Al is het het allerlaatste wat ik doe! Ik krijg jullie nog wel! Wat waren dat voor wezens? Mensen. Ritters van de koninklijke wacht. Oh, wie bewaken ze? Iemand die heel erg belangrijk is. Wie is die prachtige dame? Dat is Hare Majesteit Koningin Gwendolyn. Ze gaat zeker op bezoek bij koning Gerard. Oh, wat romantisch. Kon ik maar eens koningin zijn? Nou, wie weet word je dat nog wel eens. Ziet er mooi genoeg uit, Smurfin. Ik denk voor niets, Azet. Niemand kan mij koningin maken, hoor. Wat zullen we Smurfin voor de verjaardag geven? Ik weet wat ze het allerliefste zou willen. Nou, Azet, is ze niet veel te oud voor een pop? Nee, geen pop, gekkie. Ze wil koningin zijn. Doe niet zo belachelijk. Grote Smurf zou nog in geen miljoen jaar toestemming... Hey! En als we dan nou eens koningin maken voor één dag? Zij koningin? Voor één dag? Eens kijken. De koningin slaat de zwarte loper op H2. Grote Smurf, zullen we Smurfin voor haar verjaardag koningin maken? Koningin? Smul bakt al een erg smurfige verjaardagstaart. Is dat niet genoeg? Oh, grote Smurf. Als u eens wist hoe graag ze koningin wil zijn, voor één dag maar. Op die manier is het voor iedereen leuk. Wat vindt u, grootje? Toe, grote Smurf, dat wordt het smurfigste feest dat we ooit hebben gehad. Nou, aangezien het Smurfin is... En het is maar voor één dag. Dus tot de zoen ondergaat. Dat is alles, ja. Nou, in dat geval zal ik een... Ja! Ja! Ze is diep in slaap. Oké, zet de muur maar op zijn plaats. Vlugger, Smurfen, vlugger. Bij zonsopgang moeten we klaar zijn. Ik haat het dragen van Smurfins kleren. Nee, kleermaker. Dat is veel te simpel voor een koninginnenmantel. Zo, mopper. Als jij nou eens naar mijn werker gaat en hem vraagt om genoeg diamanten en robijnen op te graven voor de hele mantel. Ik haat die hele mantel. La, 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 la. Smurf. Nee. Zing ik dan niet mooi? Dat had betrekking op die vreselijke alledaagse taart. Op die manier smurf ik altijd een verjaardagstaart. Dat is een boerentaart. We willen een taart die bij een koningin past. Gooi dat prutsding weg en smurf een grote. Kun je dat doen? Natuurlijk kan ik dat. Wat dacht je dan? Uw nederige dienaar, majesteit. Wat? Van harte gefeliciteerd, koningin Smurfin. Hoera! Uw koninklijke rijtuig staat gereed, majesteit. Wat is dit allemaal, koningin Smurfin? Oh, ik weet het al, ik droom dus. Nee, bevallige dame. Bij afwezigheid van grote Smurf zal ik, Bril Smurf, als grote Smurfs assistent, voor zover dat in mijn vermogen Smurf... Oh, schiet toch eens een keertje op, Bril Smurf. Oh, nou, dan krijg je voor je verjaardag van de ochtend tot de avond een hele dag de gelegenheid koningin te spelen. Lang leven, koningin Smurfin. Smurf, hoera!
Oh, niet te geloven dat ik koningin ben. Wat schitterend. Dank je, dank je. Koningin Smurfin. Nou ja, het is ook maar voor een dag. We gaan, ooievaartje, naar Omnibus. Hebben jullie een heel paleis voor mij gebouwd? Oh, wat spannend allemaal. Oh, overigens, hoogheid, ik ben uw koninklijke raadgever en zal al het mogelijke voor u regelen. Oh, wat ongelooflijk smurfig allemaal. Wat moet ik nu doen? Ga zitten en geniet ervan. De kroningsplechtigheid kan beginnen. O, kleermaker, hoe kun je het? Dat vraag ik mij ook af. Poeh, wat een werk. Wanneer eten we, Brilsmurf? Later. En noem me alsjeblieft heer Brilsmurf. Heer Brilsmurf? Als eerste minister van het Smurfenkoninkrijk kroon ik u tot koningin Smurfin de Eerste. Oh, het is dus toch geen droom, hè? Brillie, wat is die zwaar, zeg. Hmm. Ze zeggen wel eens gewichtig is het hoofd dat de kroon draagt. Wanneer moeten we nou komen, Bril? Klungel, ben jij dat? Ja, majesteit. Ik en heer Potige houden hier de wacht. Heer Bril, buiten staat een groep burgersmurven die het paleis in wil. Is dat goed? Natuurlijk. Laat ze binnen. Nee, heer Potige, laat ze buiten. Koningin, burgersmurven komen toch nooit in de troonzaal? Dat zijn de regeltjes. Oh, nou. En al die smurven hier dan? Dat zijn uw bedienden, majesteit. Wat? Heb ik bedienden? Waarvoor? Voor alles wat uw edele hart u ingeeft. Alles dus. Zoals een ontbijt. Het ontbijt komt eraan, majesteit. Ontbijt voor haar majesteit. Oh, ik zou wel willen dat het de hele dag zo doorging. Eens even kijken. Het is 8:00 s'avonds. Ik heb nog een heleboel tijd. Lieve moeder natuur, ben gaan vissen op de tijdrivier. Voor 6:00 zal ik terug zijn om het nachtscherm op tijd te laten dalen. Met groetjes, vader tijd. Ik wil je niet haasten, Omnibus, maar het is 12:00. En voor het avond is, moet ik echt weer in het dorp zijn. Smurfins verjaardagsfeest wil ik niet missen. Oh, lekker hoor. Het was heerlijk. Mijn buik zit helemaal vol. Wat zegt u van een dansje, uwe buikigheid? Nou, wat graag, heer Klungel. Ah, heer Brilsmurf, houdt u een oogje op mijn kroon terwijl ik weg ben? Met genoegen, uwe majesteit. Hij had de hele dag al een oogje op die kroon. En ik had al de hele dag een oogje op het eten. Hé, hey, hoe komt het eigenlijk dat Sassette bij mag zitten? Zij is de hofdame van de koningin. En wij moeten haar bedienen. Oh, heer Klungel, ik wou dat het de hele dag zo doorging. Wat ben ik blij dat die hele dag bijna voorbij is. Ik geloof dat die kroon jou veel beter past dan mij, Brilsmurf. Denk je dat werkelijk? Wat hoor ik toch voor geschreeuw? Oh, dat zijn maar een paar boeren, majesteit. Ze willen ook meedoen aan het banket. Nou, dat mogen ze toch? Laat ze ook een beetje plezier hebben. Oh, nee, dat hoort bij het spel. Zij zijn het gepeupel en wij, jij bent de koningin. Die twee klassen komen nooit bij elkaar. Dat is geen gepeupel, dat zijn mijn vrienden. Nee, dat hoort nou eenmaal niet. Nou, ik weet het zo net nog niet. Maar als het toch maar één dagje duurt... Weg met de koningin! Wij willen taart! Weg met de zon! Dit bevalt me niet, Potige. Oh, rustig maar, het is allemaal voorbij als de zon ondergaat. Acht uur al? Dat vliegt de tijd voorbij als je schaakspeelt. Die klok van jou kan niet goed zijn, Omnibus. Zo laat kan het niet zijn. De zon schijnt immers nog. Wat raar toch? Die klok loopt al 50 jaar op tijd. Grote Smurf, kijk nou eens. Hier is iets eigenaardigs aan de Smurf. Ik moet zo snel mogelijk terug naar het dorp. O, je vaartje, wakker worden. Maken we onze partij een andere keer af? Ja, natuurlijk. Tot ziens, mijn vriend. Verbazend. De zon staat stil. Hier is iets goed verkeerd. 9:00. De zon had al 3:00 onder moeten zijn. Wat is hier aan de hand? Dat nemen wij niet. Ach, laat ze maar. Dat spel doet maar tot zonsondergang. Hier,
Kom maar op als je durft, mopper. Volgens de dorpsklok is het 9 uur. De dag is voorbij, dus ook het bewind van koningin Smurfin. Helemaal niet. Grote Smurf heeft gezegd dat ze koningin mocht zijn tot de zon onderging. Ja, dat dacht ik ook. Maar jullie moeten beloven geen ruzie te maken terwijl ik aan vader tijd ga vragen waarom de zon niet is ondergegaan. En Brilsmurf, zet die kroon af. Jij bent niet jarig. En geen geruzie meer. Misschien gaat de zon helemaal niet onder. Dat zou leuk zijn. Neem me niet kwalijk, majesteit. Maar ik begrijp niet waarom ik zo moe ben. Ah, ik ook niet. Ik heb rugpijn, ik heb buikpijn. Maar vooral heb ik genoeg van koningin te zijn. Waar zouden de bedienden zijn? Die zijn weg. Ik kan het ze niet kwalijk nemen. Het was niet mijn bedoeling wie dan ook bedroefd te maken. Vader Tijd, Vader Tijd, waar ben je? Oh, daarom is het nog niet donker. Het scherm is niet naar beneden. Ben gaan vissen op de tijdrivier. Oh, wat nou? Ik moet iets hebben wat als boot kan dienen. Misschien die oude kookpot. Ik wilde alleen maar een leuk verjaardagsfeest hebben. Ik wou dat er een eind kwam aan deze nare dag. En toen viel ik waarschijnlijk in slaap. Nou, er is werk aan de winkel en vlug. Ja, dat is waar. Hopelijk ben ik op tijd om de wereld het verlies van een hele dag te besparen. Nog 1 uur en dan is het al morgen. Ik zal maar als de weerlicht het nachtscherm omlaag trekken. Nee, wacht. Heb je nog een paar minuten? Smurfin heeft haar feestje nog niet gehad. Nou, ik denk dat die paar minuten geen kwaad zullen kunnen. Maar haast, ja? En geef elkaar nu de hand en beloof dat je dat nooit meer zal doen. Dat beloof ik, grote Smurf. Ik haat beloftes. Lang zal ze leven, lang zal ze leven, lang zal ze leven in de Smurfia, in de Smurfia. Lang zal ze leven, lang zal ze leven, lang zal ze leven, la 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 la. Poeh, nou, me dunkt dat we dat verjaardagsfeestje nog net op tijd hebben afgewerkt. Slaap lekker, Smurfjes van me. Huh? Hey, hou je smurf, muziek smurf!